Edwin Hollanders van Pannenkoekenhuis de Pertstal werd donderdag tweede tijdens het NK Pannenkoekenbakken in Amsterdam. De zenuwen gierden door het lijf van de Vijnruijse pannenkoekenbakker. Ja, in Amsterdam gisteren was echt zenuwslopend. Echt, maar ja, wel helemaal geweldig. Super trots met het resultaat wat we behaald hebben. Echt waanzinnig. De tweede plaats, en wat heb je precies gemaakt? Het was een thema aangekoppeld aan het NK Pannenkoekenbakken. Het thema was Wereldszoet. Nou, Wereldszoet, dat is een vrij breed begrip. Op een gegeven moment ga je nadenken, dan ga je kijken van joh, wat ga ik gebruiken. Op een gegeven moment heb ik gekozen voor banaan. Nou, dan ga ik, wat gaat er een smaakcombinatie met banaan goed? Chocola. Oké, dan heb ik mango erbij gepakt. Pistache en chocoladefudge. En daar heb ik een creatie van gemaakt. En uiteindelijk is dat de Coppa Banana geworden, die de tweede prijs heeft gewonnen. Dus ja, super. Hoe zijn de reacties geweest? Ja, waanzinnig. Gewoon echt je telefoon en social media ontploft. De reacties die je krijgt, zo positief. Echt gewoon ja, leuk. Echt leuk om mee te maken. Echt, ja. Nogmaals, als je daar op het podium staat en je ziet dat wat concurrenten doen. En ook ziet tot het niveau vergeleken met 2 jaar geleden echt 3 keer omhoog is gegaan. Leuk om te zien dat je collega's ook gewoon echt de pannenkoek waarderen. En gewoon veel creatiever mee omgaan dan voorheen. Ja, dan knijp je hem toch wel eventjes heel stiekem en dan hoop je toch echt op een prijs. En als het dan daadwerkelijk bekend wordt dat je dan tweede bent geworden, dan, ja, dan ben je zeker trots. Ja. De eerste prijs was voor Bas van Zoggel van pannenkoekenrestaurant Den Tol uit Velp. 2 jaar geleden was je tweede geworden, nu is je eerste geworden. Ik was de vorige keer derde, nu tweede. Volgende editie doe ik zeker mee en dan gaan we zeker voor de eerste prijs. Maar de Coppa Banana staat nog niet op de menukaart, zag ik. Hij staat niet op de menukaart, niet standaard, maar hij gaat zeker verkocht worden als gewoon chef specials. En dus ja, ik zou zeggen, proef hem, kom hem eten. De winnende pannenkoek. Coppa Banana. Top. Smakelijk.